Nou, eens kijken. Ja, we zijn er bijna. Nou, dan nog even kijken of ik jullie kan zien. En dan zeggen we weer goedemiddag in dit geval. Nou, eens even zien. Ja, ja. Ik zie ook reacties. Dus. We gaan er weer voor. Weer een live uitzending. En dan wel de online demo dag. Dus weer gezellig. Een heleboel demo's vandaag, althans vier live uitzendingen. Ik denk drink nog snel even een beetje koffie voordat ik ga beginnen. Smeert allemaal nog een beetje, maar die was zo warm, heet eigenlijk, dat ik hem nog niet op heb. Maar goed. Ik ga een beetje van alles en nog wat doen. En uiteindelijk krijgen we weer een hele, ja, een leuk modelletje van een kaart. Met zelfgemaakte bloemen ook nog. Ik zit net even te kijken. Ja, dat heb ik ook klaar liggen. Het papier wat ik erbij ga gebruiken, dat is nog een beetje van de Toolbox Mist of Mists of Toolbox Town van Craft to Clock. Want er zitten een beetje die bruin en blauwe tinten in. Wat ik ook weer ga gebruiken in dus de Distress Oxide Spray. Ik ga de nieuwe gebruiken, de Scorched Timber en de Peacock Feathers. En dan krijg ik dus een beetje die combi van het papier van de Mist of Toolbox Town. Nou, ik heb een lekkere gekleurde doek erbij. Ik heb aquarelpapier. Even zien. Dat aan die kant, die ben ik nodig. Deze bloemen ga ik erbij gebruiken. Nou zag ik net dat volgens mij deze even niet op voorraad zijn. Deze nog wel, maar goed, ik heb ze beide. Dus die andere die komt ook vast snel weer binnen. Dan kan je hem eventueel, mocht je belangstelling hebben, kan je hem op je verlanglijstje zetten. Krijg je een mailtje als die weer binnen is. Nou, ik drink snel even mijn koffie op. En ondertussen kan ik wel even schudden. Want het is natuurlijk, de oxidespray is dus de spray die wat kalkachtig opdroogt, dus mat. En dat matte laagje, dat zit vaak onderin die sprayflesjes. En zoals je hoort, zit er dus een korreltje in, een balletje in. En die, nou, daarmee kan je dus die, ja, die chalk goed door de inktspray mengen. Nou, ik heb normaal een glasplaat eronder, maar dan moet ik nog zoveel poetsen. Dus ik denk, weet je wat, ik neem even weer mijn oude doek. Leg ik een 200 gram aquarelpapier erop. Die ga ik eerst een klein beetje vochtig maken. En dan ga ik daar die bruine en die blauwe spray op zetten. En dat lekker een beetje zo door elkaar. Dat je wel overal en bruin en blauw hebt. Nou, wil je het nog meer laten lopen, kan je er nog weer wat water aan toevoegen. Maar eigenlijk ben ik al tevreden zoals die nu is. Ik weet niet of jullie hem ook goed kunnen zien. Kijk, ik laat het nou een beetje heen en weer lopen. Een beetje. Hoeft niet helemaal. En wat je ook kan doen als je denkt van, goh, het is me nou toch te heftig. Dan kan je gewoon met een propje keukenpapier of wat je ook hebt,
kan je ook zeggen van ik dep hem her en der een beetje af. En dan krijg je weer een heel ander kleurtje, structuurtje. Dus dat kan ook. Nou, scheelt natuurlijk ook weer een heleboel droogtijd. Als je al een beetje van die heftige natte troep weg hebt. En dan ga ik hem even drogen. En ik moet zeggen, ik vind die nieuwe kleur, het zou eigenlijk, ziet het eruit als bruin. Maar wat ik merk, is als ik hem dus droog maak, dat hij een beetje, ja, wat paarsig ook door gaat schijnen. En of dat nu komt dat die peacock verderst erbij door zit, dat weet ik eigenlijk niet. Dus ik zal hem zo ook eens even alleen gaan sprayen. Kijk, en dan krijg je dus een beetje moet ik het uitleggen, een beetje dat vlekkerige. Ja, ik ben nog steeds hartstikke verkouden, alles zit nog vast en hoesten en alles nog. Dus het klinkt allemaal nog heel, ja, ik ben er nog niet vanaf. Maar goed, zo krijgen we dus een beetje dat gevlekte, gemengde papiertje. Aquarelpapier 200 grams, omdat ik het nog ga stansen. Nou, en ik wil hem eigenlijk wel helemaal droog. Nou, de restjes, dat dep ik gewoon een beetje met mijn doek af. Want die buitenste randjes ben ik toch niet nodig. Zo, en dan is dit het eerste deel. Nou, ik vind hem echt prachtig. En als ik dan ook kijk naar het papier van Mist of Toolbox. Kijk, dat mag er van mij best wel bij. Ik vind dat wel een mooie combinatie, dacht ik. Dus vandaar dat designpapier. Nou ga ik de achterkant ook gebruiken. Of tenminste, dat ga je ook zien. Dus ik ga hetzelfde doen op de achterkant. En dan ga ik ook weer deze sprayen met bruin en peacock feathers. Even zien, ik zag daar een vraag voorbij komen. Welk cardstock? Daar zit, moet ik even denken, de ivory in van, hoe heet dat zo gauw, Vaassen. Dat cardstock moet erin zitten, als het goed is. Nou, deze kant is op het moment ook even een zwembad. Hoeft voor mij niet. Dus ik pak gewoon weer een doekje. En dan ga ik die grootste plassen, die dep ik een beetje af. En dan krijg je dus ook weer een heel ander structuurtje van het aquarelpapier. Nou, die moet eigenlijk ook helemaal drogen. Maar omdat dit allemaal best veel tijd kost en jullie wel snappen dat dit hetzelfde wordt als de andere kant, kan ik hem nog even omdraaien. Zo wordt hij dus. Deze kant natuurlijk ook. Maar dat heb ik dus al even voorbereid. Dus mijn spray kan aan de kant. En dan leggen we deze ook aan de kant. Hoppakee. En dan heb ik weer een bijna droog blad. Even nog iets hier van het groene wegpoetsen. Dat straks mijn witte papier niet groen is, wat ik erbij ga gebruiken. Dat is ook nog jammer. Maar zo kan het wel. Nou, wat ga ik nu eerst doen? Ik ga eerst de bloemen verder maken. Nou, wat heb ik gedaan? Ik heb dat vel met die oxide erop, heb ik gestanst met die bloemenstansen. Nou, ook dit ga ik niet allemaal uitgebreid doen. Ik doe er één voor. En dan moet ik even kijken welke als ik nog. Want volgens mij was deze, is er volgens mij niet meer. Deze nog wel. Nou, wat heb ik nu gedaan? Ik heb dus gewoon zo'n vel volgelegd met die
stansjes, die bloemenstansjes. En dat waren dus deze en dit model. En bij deze heb ik het al wat gedaan dat ik het kon laten zien. Ik heb met die, hoe heet die ook weer, glaskogeltjes. Dat zijn deze. Het zijn hele kleine, het zijn net suikerkorrels. En een beetje gel medium of lijm kan ook. Maar ik vond gel medium, daar kan ik het lekker doorheen mengen. En dan heb ik die buitenkantjes, heb ik dus zo'n suikerlaagje gegeven. Ik noem het maar even een suikerlaagje. En dat heb ik dus bij al die buitenste randjes van die bloem gedaan. Even zien, volgens mij waren dat 4 op een rij van deze. Ja, die is nog kleiner. En die is nog kleiner. Nou, dan ga ik die even maken. Zo, en dan hebben we zo'n mooi setje natuurlijk van Anna Griff, nee, van Suzanne staat erop. Daar zit ook zo'n matje in, daar zit een, hoe noem je dat ook weer, een hittebestendig matje in. Dan zit een pincetje in, er zit in een tool met aan de ene kant een gebogen vorm en aan de andere kant een, ja, ook een gebogen scherpe punt. Die kan je heel snel wisselen door dit naar achter te trekken en dan doe je deze eruit en dan doe je er een nieuw toeltje in. Even laten zien wat er nog meer in zit. Even zien, deze horen er niet bij. Oh, er zit nog een schaartje in. Er zit, oh, deze pincet hoort erbij, deze dus niet. En er zitten nog toeltjes bij, zoals riltoeltjes, bolmaaktoeltjes. En nog zo'n boogje in 2 formaatjes. Ik heb dus een grote en een kleiner boogje. Nou, die kan je er dan weer in doen. Er zit een balletje en die valt dan in die kuiltjes. En dan zit hij vast als je dit hendeltje weer loslaat. Dus al die attributen zitten dus in die set. Dus ook dat kleine matje en dat kaartjes met ideetjes volgens mij. En dan een schaartje. En dan kun je eventueel ook deze er nog bij verkrijgen. En dat is een soort, ja, noem het maar even een houder. Dus dan ga ik bijvoorbeeld deze grootste bloem, die ga ik vast een beetje in vorm maken. Nou, je kan dat op heel veel manieren. Maar deze ga ik dus aan de bovenkant voorzien van wat lijnen met die tool. En dan wordt hij een beetje, ja, een beetje kreukelig. Je kan ook zeggen van, ik neem zo'n bolletje. Nou, dan pak ik gewoon even die andere, deze set. Dat je hem zo bol maakt. Je kan ook zeggen van, ik doe maar de achterkant nog even bol. Dan draai je hem weer om en dan geef je hem in het midden nog een zet. Kan ook. En zelf ben ik altijd nog wel van, ik duw hem een beetje in elkaar. Want bloemblaadjes zijn natuurlijk nooit helemaal mooi recht. Dus ik maak er her en der even een, ja, een soort van kreukel in. Nou, wil je dat nu zo houden, dan kan je zeggen van, ik zet hem even in zo'n zo'n cirkel van dat, ja, houder dingetje. Oh, aan deze kant zie ik ook mooi de maten erin staan. 1 inch, 1,5 inch, weet ik allemaal wat. Maar daar kun je hem dus eventueel inzetten. Nou, dan ga ik het iets kleinere doen. En daarom heb ik het dus aan 2 kanten gespreid. Want je tilt die bloemblaadjes op en dan zie je natuurlijk ook de onderkant. Dus vandaar dat ik hem aan 2 kanten voorzien heb van kleur. Nou, ik neem zelf altijd een beetje hete lijm, maar ik kan ook rustig met gewone lijm. Leg ik hem in elkaar en dan geef ik hem met een iets kleinere, een lekkere duw in het midden. En dan hebben we dit al. Nou, dan hebben we nog één. Die is weer wat kleiner.
Ja, ik heb het liefst gewoon deze bolletjes voor die kleine delen. Dan duwen we dat een beetje in. En dan ook weer zo. Gaan we een beetje kreukelen, noem ik het maar even. Zo. Pakken we hem weer vast, dat je in het midden een klein beetje lijm kan doen. En die zetten we dan ook weer in dit bloemetje. Nou, doordat die suikertjes er al op zitten, lijkt dit al hartstikke leuk. Ja, moet ik zeggen, is al heel, ja, een beetje bling bling. Dan hebben we er nog één. Die heeft vier maatjes. En die komt helemaal in het midden. Nou, en dan heb ik deze bloem. Hebben we ooit een lijmpistool bij jou gezien? Dat er een vol patroon... Nou, hij is inderdaad weer bijna aan zijn eind. Maar ik heb ze nu dichtbij, op, dichtbij liggen. Dus ik kan er zo een nieuwe in slingeren. Moet ik even kijken. Bij deze set is ook een aantal... Ja, er zitten ook hele kleintjes in. Dan kan je eventueel ook nog zeggen van... Ik neem deze twee maatjes... En dan maak ik daar nog een bloemetje van. Deze zonnetjes, die kan je weer als hartje gebruiken. En even kijken, dat hoort bij die. Die ben ik niet nodig. En dan heb ik hier nog zo'n, ja, zo'n zonnetje. Nou, je kan zeggen van, dat zonnetje ga ik ook gebruiken. Dat kan. Dan maak ik die rond. En dan, ja, ik ben altijd wel van frommel nog maar kleiner. Zo. En dan kunnen we die nog in het midden plaatsen. Dat kan. Zo. Kijk, dan heeft hij ook een binnenkantje met meeldraadjes, heet dat met een mooi woord. Je kan ook zeggen, ik doe hem in het midden. En daar doe ik van die zwarte prils in. Flauwe pareltjes, bloemenpareltjes. Dat kan ook. Nou, en dan krijg je dit idee. Ik had deze dus gebruikt. Oh, dank je Mirjam, je was er alweer. Kijk, de hulp is weer nabij. Dan heb je dus dit soort bloemen. Als je dan in het midden die zwarte pareltjes nog doet. En... Ik heb ook van het andere model nog één. En een paar kleintjes. Kijk. En zo ziet het er dan uit door die suiker eraan te doen. Nou, dan zal ik nog even uitleggen hoe ik die suiker eraan heb gedaan. Want ik vind dat zelf wel heel, ja, heel leuk eigenlijk. Deze vind ik ook wel heel erg mooi geworden. Het is ook een mooie model bloem. Ik leg ze even hier opzij, want hoe heb ik dat gedaan? Even zien, deze is bijna klaar. Suiker. En een stukje, nou ja, ik neem even een stukje mica of ander plastic, wat je maar hebt. Neem je een klein beetje gel medium of lijm. Maar ik vind gel medium toch net wat transparanter als lijm. En deze is ook heel fijn met rijstpapier en dat soort dingen. Ik kan er heel lang mee. Tube kost 6,50, maar daar kun je echt heel lang mee. Een kloddetje van die gel medium. En een kwastje. En een potje met die pareltjes. Nou, en dan pak ik even weer mijn scoopie. En dan ga ik die pareltjes mengen met die lijm. Nou, en dan maak je eerst even een kuiltje, zodat die pareltjes niet overal heen rollen, maar meteen midden in die lijm zitten. En dan
heb je eigenlijk een papje gemaakt met die glaspareltjes, die suikerkorreltjes, zeg maar, in de gel medium. Nou, dat ziet er eerst dat je denkt van dat komt nooit goed. Nou, en als je dan een bloem klaar hebt, dan kan je zeggen van ik doe dat nog even zo overal langs. Je kan ook zeggen van goh, ik ga het voor die tijd doen. Maar dan moet dit natuurlijk wel even weer drogen. Nou, en dat veeg je dan gewoon een beetje aan de uiteinden op die bloemen. Niet te dun, want het mag best wel lekker zichtbaar zijn. En zo heb ik dat gedaan. Dus die lijm die droogt op, die gel medium. En doordat die helemaal transparant opdroogt, zie je dus eigenlijk straks alleen die mooie kleine glazen balletjes. En je zou dit ook met de glitter kunnen doen van bijvoorbeeld de Tim Holtz, die Rock Candy. Nou zag ik wel dat die grote potten er niet meer zijn, maar dit kan dus ook met een glitter. En dat meng je dan ook met zo'n dot lijm. Of wat ik heb van dat medium, gel medium. En dan zet je dat lekker zo op je bloemetjes. Nou, ik ga even mijn penseeltje in de pot zetten. Want ik hoop tenminste dat het van de bloemetjes nu wel duidelijk is. Want ik heb nog meer op het programma staan. Dit even aan de kant. Oké, dit zijn lege zakjes, ben ik ook niet nodig. Deze, oh nee, die was al droog. Dit moet even drogen, dus dit leggen we maar helemaal op een veilige plek. Want anders dan gooi ik er weer wat in, daar ken ik mezelf alweer voor. Die bloemen, die kan ik nog wel een keer maken. Zo, nou, daar staat. Deze bloemen die ga ik natuurlijk straks gebruiken op de creatie die ik nu ga maken. Nou, dan zijn we eerst nodig een stukje of een papiersnijder. En basispapier. Dan moet ik even kijken of ik hier nog genoeg zwart heb liggen, want ik neem denk ik maar weer zwart. Dat wordt denk ik wel mooi met dat roestpapier erbij. Dat denk ik wel. Oh, mijn patroon waait weg. Ik kan hem wel een beetje uit mijn hoofd, maar nog niet helemaal. Zo, nou. Dan gaan we verder met een creatie waar dus die bloemen weer op moeten straks. En dan begin ik met een deel kartstok van 13 centimeter. Bij 29 en dat gaan we rillen op 14,5 en dan vouwen we een dubbel. Dus ik doe dan gewoon 14,5 dubbel vouwen. Leg ik hem weer op 14,5 en dan heb ik mijn basiskaart van 13 hoog, 14,5 breed, maar dan wel dubbel. Dat is 1. Dan gaan we aan de linker en de rechterkant gaan we designpapier plakken. Nou, en dan was dus over zo was die 14,5 centimeter. Dus ik ga voor 14 of 14,1, wat je mooi vindt, bij 12,6, want hij was 13 hoog. Zeg ik dat goed? Ja. Dat gaan we aan de linker en de rechter binnenkant plakken. Even kijken of ik nog zo'n ene heb. Als ik nou twee dezelfde heb, vind ik denk ik ook wel mooi. Ja, die hebben we. 13 hoog, dus dat wordt 12,6. Bij 14,1 of 14,5, wat je maar wil. En dan plak ik deze aan de andere kant. Doe ik lekker op zijn kop. Dan zitten die bruine vlekken nog een beetje aan de andere kant.
En ik kan natuurlijk ook deze kant nemen. Daar zit dat, die afbeelding met dat jongetje en zo nog op. Maar ik hou het nu even op de achterkant, laat ik maar zeggen, van het papiertje. 1 aan die kant. En de ander aan de linkerkant. Heel vaak heb ik wel eens dat ik denk van, ik gebruik eigenlijk meer de achterkant van dit papier als de voorkant waar al die poppetjes op staan. Nou ja, dat heb je dan soms. Zo, nou, dat is de binnenkant. Die zetten we even zo neer. En dan pak ik weer mijn kaartstok erbij. En dan ga ik een deel snijden van 8,5 bij 10. Of 10 bij 8,5. Dus 8,5 bij 10. En die ga ik rillen op 1,5. En de rillijn is dan 10 centimeter. Nou, ik weet nu al dat ik er 2 nodig ben. Dus dat kan ik meteen even doen. Dus 10 bij 8,5. Stom, ik snij hem alweer af. Dus 8,5 bij 10. En die ga ik rillen op 1,5. Dan zitten ze nog hetzelfde. Oh, nou ja, maakt niet uit. Je ziet er straks eigenlijk weinig van terug. 2 delen met een rillijn op 1,5. Deze kant ook op 1,5. Zo. Dan een stukje, of eigenlijk 2, van 6 centimeter bij 3. En daar zijn we er ook 2 van nodig. 6 bij 3. Deze die ga ik dubbel vouwen. Dus die ril ik op 3. En dan ga ik hem dubbel vouwen eigenlijk. Deze ook even op 3 rillen. Die kunnen we alvast zo een keer dubbel vouwen. En weer open doen. En deze ook. En weer open doen, zo. Nou, dan gaan we op dat rechterblokje. Dus op deze moet je dan die vouwen niet beïnkten. De vouwen. Welke vouwen bedoel je, Aletta? Ja, je kan de randjes natuurlijk wel beïnkten, maar dat doe ik bij deze niet. Even zien, 3 bij 6 heb ik gevouwen op 3 bij 3. En dan ga ik hem schuin rillen. Ik kan dat ook wel even op een matje doen met een liniaal. Dat is misschien net zo duidelijk, denk ik. Even zien, heb ik nog een rilpen? Ja. En dan gaan we dus rillen van rechts boven naar links onder van die rillijn. Wat ik net gemaakt heb, de 10 bij 1,5. Of van deze. Nee, hier hoef je eigenlijk niks aan te doen, want dit wordt een basis en daar komt weer designpapier op en dan heb je weer een mat randje. Dus daar hoef je eigenlijk niks aan te doen. Het stukje van 6 bij 3. Of het stukje van, ja, 6 bij 3. Heb ik nu aan één kant in één zo'n blokje gerild op van de middelste lijn onderin naar de bovenste lijn. Of naar de bovenste punt rechts. Dus links onderin
rechtsboven. Nou, die gaan we even vouwen. Dus je mag die driehoek, die gaan we dubbel vouwen. En dan vouwen we dat vierkantje naar achter. Dus dan zit zo. Ja, het is een beetje een raar dingetje. Dat ga ik bij die andere ook doen. Die is dus in het midden gerild. Maar dan ga ik aan de linkerkant rillen. Van linksboven naar rechtsonder. Oh, deze kant. Dus van linksboven naar rechtsonder. In één vierkantje dus. Dan ga ik dat rillen. En dan hebben we weer een driehoek. Die kunnen we weer dubbel vouwen. En naar achter. Dan hebben we eigenlijk twee dezelfde dingetjes gemaakt, maar in spiegelbeeld. Dus het vierkantje. En dan één vierkantje ervan. Die vouw je, ja, in een driehoek, zeg maar, dubbel. En de ene keer zit hij aan die kant en de andere keer aan die kant. Nou, dan even kijken, hebben wij nodig een designpapiertje. Ja, nou hebben we deze. Zo. Even denken hoor. Dan moet ik even, dat ik het nou even goed zeg. Even spieken hoe het ook alweer was. Want dan komt dit aan de... Deze kaartjes moet ik eerst hebben. Deze rillijn van die kleine kaartjes, die ligt aan de rechterkant. Nou, die rillijn, die vouwen we nu even naar achter, dat we hem niet meer zien. Ik ga hem even goed. Zo. Dan pakken we zo'n vierkantje, die we dus net gemaakt hebben met die gekke, met dat gekke driehoekje erop. En dan nemen we, even denken, deze, waar de vouwlijn links ligt en het driehoekje links onderin dubbel zit. Dat deel nemen we. Dat vierkantje, dat gaan we plakken. Met lijn of tape, wat je maar wil. En dat plak je dan precies tegen die rillijn aan. Dus nu eigenlijk precies tegen de kant, want de rillijn hebben we even naar achteren geschoven, zeg maar. Even spieken dat ik het goed doe. Ja, zo. Nou, dat even goed dubbel. Dan heb ik dus hier de rillijn. Hier zit dat blokje van 3 centimeter vastgeplakt. En dat deel met die vouw erin, die kan dus nu naar links. Dan heb ik nog zo'n onderdeel. Dan doe ik weer die rillijn. Die vouw ik even weer helemaal naar achteren, dat die even weg is. Pakken we dat blokje. En die lijmen we weer strak linksonder in de hoek. Op dat kaartje. En dan gaat die dus naar rechts open. En dan hebben we dus twee tegenovergestelde modelletjes gemaakt. Nou ga ik een magneetje pakken. Even. Kom op.
leuk, hè? Magneetjes zijn altijd zo magnetisch. Even zien, dat zijn er 3. Eentje erbij, zo. 4 magneetjes. Nou ga ik dit ene kaartje, dat pak ik alvast, waar dus die rillijn links ligt. Die rillijn die ga ik even een klein beetje schuin afknippen. Zo. Dan draai ik hem om en dan plak ik een magneetje op dit kaartje. Dus ik neem even een stukje dubbelzijdig tape, vind ik dan altijd wel handig. En dan doen we ongeveer hier ergens een magneetje. En dat is dan de bovenkant van het kaartje, want de onderkant heeft dus aan de achterkant dat gekke dingetje. Nou, dit plakken we even af. Je kan het met een designpapiertje doen, je kan het met een stukje cardstock doen. Ik neem zo even 2 stukjes designpapier, maar ik ga ook vast de andere doen. Dan is het 2 in 1 keer. Dus we knippen die rillijn even schuin af. En dan doen we aan de andere hoek ook een magneetje. Dus die gekke vouwdingetjes, die driehoekjes, die liggen onderaan aan de, op tafel, zeg maar. En aan de andere kant, dus nu de achterkant, plakken we een magneetje. Nou, je kan dus kiezen om er een designpapiertje op te plakken of een stukje cardstock. Nou, ik heb hier nog wel stukjes designpapier liggen. Dus ik snij even designpapier van, even denken, die was 6,5, 7. Dus deze wordt 6,6 bij 9,6. En die plak ik daar dan overheen. Dan zijn die magneetjes mooi weggewerkt. Dus dit is eigenlijk de achterkant. Maar goed, zo zit mijn magneetje wel mooi verstopt. Netjes weggewerkt achter een designpapiertje. Deze kant nog even. Zo, nou. Even zien, dit hebben we dat hier. Het andere magneetje wat we over hebben, 2 eigenlijk, die laten we er even opvallen. Oh, zo. Dan weten we van daar moet straks het andere deel van de magneetjes. Dan gaan we de basis erbij pakken. Even spieken hoor, staat een voorkant op de driehoek. Neem een stukje cardstock. Oh ja, tuurlijk, de voorkant zit nog niks op. De voorkant, toch heb ik iets niet goed. Even spieken hoor. Want, even kijken. Hij moet naar buiten open kunnen, nou dat heb ik toch. Ik zie het al. Oh jongens, wat dom. Ik heb ze met de vouwlijn naar de verkeerde kant geplakt. Oh, wat erg. Hij moet zo om. Dat hij... Ja, oh. Nou, het is maar goed dat jullie niet live meedoen. Ik plak hem er even op zijn kop op. En zo moest hij dus. Oepsie, oepsie. Dat is als je een beetje... Ja, te druk bent geweest eigenlijk. Maar we lossen het even zo stiekem op.
Ja, nou is het goed. Ik had net al dat ik dacht van, met open doen, ik denk, nou, ik zie er wat aan en ik weet niet goed wat. Phew, nou, net op tijd gezien. Het is allemaal hetzelfde, dus alleen deze, dat gekke dingetje, die moest ik dus plakken met de vouwlijn tegen de rillijn aan. Dus dat flapje buiten het kaartje komt. Deze ook. Hier zit die rillijn die we naar achter hadden liggen. En dan moet dat vierkantje, moet dus naar buiten kunnen vouwen. Ah, nou, gelukkig. Op de voorkant mag ook designpapier. Even kijken wat we daarvoor gaan kiezen. Hoeft niet zo heel druk. Deze vind ik dan ook wel heel stoer. Nou was het 8, 6, 7. Ja, 7 centimeter. Dus dat wordt 6,6. Bij 9,6. Maar kom, als je met je eentje bezig bent, dat is toch wel heel anders als dat je het in een live moet doen. Want je moet eigenlijk overal opletten. Ook, nou ja, je probeert ook nog een beetje de chat mee te kijken, maar goed. Het is opgelost en zo heel moeilijk was het dit keer niet. En anders had ik het gewoon doorgesneden en had ik er een andere opgeplakt. Het is altijd wel weer een oplossing te vinden. Maar in elk geval, het is gelukt. De kaartjes moeten dus buiten het kaartje vallen. Naar de rillijn toe. Dat stukje had ik even niet goed in mijn hoofd. Nou, de magneetjes die zitten er dus wel op, ja. Dan nemen we de basis. En wat ik ga doen is, ik ga die twee kaartjes met die rillijn hierin plakken. Nou, dan zal ik het met tape doen. Ja, ik vind dat zelf plak meteen goed vast. Hoppakee. Tape erop. Zo, en dan plak je dat dingetje niet, dus die moet naar de voorkant blijven. En deze plakstrook van 1,5 centimeter, die plakken we vast. En dat doen we zo, dat dat kaartje tegen de middenlijn ligt. En dat die dus zo open gaat. En dan zie je weer dat magneetje. Dus dat magneetje mag ook even bovenop. Deze doen we hetzelfde, alleen dan aan de andere kant. Dan doen we daar ook weer even een tapeje op. Oh, ik heb te warm van dat het niet helemaal ging zoals het moest. Deze die vouwen we dus weer naar achteren. Leggen we hem op gelijke hoogte met die kaartjes die er al ingeplakt zijn. Of dat kaartje, het is er maar één. Tegen de rillijn aan, dus hij moet zo dicht kunnen. En dan doen we ook dat magneetje hier naar de voorkant. Zo. En dan hebben we hier die twee uitsteeksels. Zo, ja, dat is gelukt. Nou, dan heb ik nog twee van die kaartjes nodig. Even kijken waar mijn papiertje is. En die waren dus 10 centimeter hoog. En 7, heb ik dat nog goed? 7 centimeter breed, ja. 10 bij 7. Dan zijn we twee keer nodig.
op het magneetje, die dus nu op de andere magneetje ligt, doe ik een stukje dubbelzijdig tape. Zo. Deze kaartjes, die krijgen designpapier. Maar dat doen we op deze manier. Hoe kan ik dat best uitleggen? Ja, dat beschermlaagje van dat magneetje haal ik er even af. Deze tweede leg ik erop. En dan pak ik het magneetje mee naar de achterkant van dit kaartje. Ach, nee. Suffert. Naar de voorkant van het kaartje. Anders moet ik het weer verplakken. Sorry dames, ik ben echt... Ik ben nog niet goed wakker. Zo, deze en deze doen we op de voorkant met het kaartje ertussen. En dan weten we waar het magneetje moet zitten. Lekker bezig. Designpapiertje of een dubbelzijdig tapeje erop. En die kaartjes waren 10 bij 7. Nou ga ik twee delen designpapier snijden van 6,6 of 6,5 bij 9,6 of 9,5, wat je maar wil. Ik vind 9,6 altijd mooi dat het randje net iets kleiner is. Dan halen we het beschermlaagje van het magneetje af. Leggen we dat kaartje even goed op zijn plek, dat hij op gelijke hoogte ligt met het basiskaartje. Ik zal proberen niet verder te overdrijven met mijn foutjes. Zo. En dan plak ik dit designpapiertje over het magneetje heen. Eventjes vasthouden. En dan kan het kaartje er wel even af, dat ik het magneetje even goed vast kan duwen. Nou, hetzelfde doen we aan de linkerkant. Beschermlaagje van het magneetje af. Het kaartje precies op het andere kaartje. Ja, mijn hoofd zit nog helemaal vol. Klopt, ik heb ook nog behoorlijk hoofdpijn. Maar goed, voordat we een jongetje zijn, zal het wel over zijn. Ook hier even weer designpapier op. Even mooi aanduwen. En dan heb ik dus mijn tweede kaartje. Maar dan nu met een magneetje. Nou, dan hebben we die gekke driehoekjes. Daar ga ik nu lijm op doen of tape. Dat zal ik doen. Ah, ik kan wel lijm doen. Ik heb hier lijm staan. Dan is het ook beter te zien, denk ik. Dat driehoekje bovenop. Daar komen dus tape of lijm op. En dan leg je daar dat kaartje weer bovenop. En dat magneetje, dat houdt hem dan weer op zijn plek. Even netjes plakken. Zo. Nou, dan moet hij nog dicht kunnen. Nou, dat kan die. En weer open natuurlijk. Dat is ook wel handig. En hij kan ook nog over zo open. Die leg ik even aan de kant, dan kunnen die hoekjes mooi drogen. Want dan zijn we weer een stukje, of twee stukjes eigenlijk, cardstock nodig. Kun je zien, hebben we nog zwart, ja. En dat heeft de maat van 3, even denken, 10 bij 2 dacht ik. Ja, dus 2 centimeter. Bij 10 centimeter. Bij 10 en deze ook. Dus hebben we er 2 van nodig. 2 centimeter bij 10 centimeter. En die gaan we rillen allebei. Van beide uiteinden rillen we hem op 1,5 centimeter. Dus die kleine kantjes ril je op 1,5 centimeter.
dan hebben we een soort van, ja, bruggetjes gemaakt. Zo. Daar doen we designpapier op. Nou, ik heb hier nog een strookje liggen, dat past er vast wel tussen. Want daartussen, dat was 9, even spieken hoor. 6,6. Bij 1,8, 1,7 ongeveer. Wat je mooi vindt, bij 6,6 ben ik er 2 van nodig. Dus 1,7, 1,8. Wat je ook mooi vindt, bij 6,6. En die plakken we nog op die stukjes van 2 centimeter met die rillijntjes. En dit stukje past daar dan precies zo tussen. En die, zo. Nou, dan hebben we dus 2 stukjes met 1,5 centimeter rillijnen. En de basis pakken we er dan weer bij. En dan gaan we die plakken. En dan moet ik even spieken. Deze kaartjes die in de basis zitten, die leggen we even open. Dan vouwen we, of dan plakken we eerst even weer een stukje dubbelzijdig tape op die kleine gerilde strookjes. Ja, het kan ook rustig met lijm, dat maakt niet uit. Maar ik vind tape altijd wel fijn met dit soort dingen. Dus aan beide gerilde stukjes van 1,5 centimeter doen we even een stukje dubbelzijdig tape. Ja, en het lijkt allemaal heel ingewikkeld, maar het valt best wel mee. Maar ik had gewoon even die gekke maat of die gekke flapjes verkeerd om. Of open laten. Nou, dan hebben we zo'n strookje. Dan doen we één deel alvast dat beschermlaagje af. Dan vouwen we hem dubbel. En dan plakken we die. Ja, kan ik dat nou het beste uitleggen? Met het uiteinde van dat stukje, ik kan het beter zo doen, tegen de rullijn aan. Dus tegen de rillijn aan, dat die dus op het kaartje geplakt wordt. Dus dat 1,5 centimeter stukje plak je tegen die rillijn aan. Dat moet toch wel zichtbaar zijn zo. Nou, dat hebben we natuurlijk ook aan de andere kant nodig. Dus daar doe ik ook het tapeje af. Dan leg ik hem een beetje onderaan dit kaartje. Tegen de rillijn. Dus niet op de rillijn, maar tegen de rillijn van dat kaartje. En dan doen we die er zo naar binnen. Als het goed is, zijn nu die 2 andere stukjes van 1,5 centimeter. Die liggen nu mooi tegen de rillijn aan. Nou, wat we dan doen is die stukjes dubbelzijdig tape, die beschermlaagjes eraf halen. En dan doen we eigenlijk de kaart dubbel. Dus we hebben alles open liggen. Die 2 luikjes, zeg maar, liggen naar buiten. Die 2 strookjes, die liggen naar binnen. En dan vouwen we de kaart dubbel.
En als ik hem nu open doe, dan hebben we dus dat die kaartjes plat gaan liggen. Dat laten we even zo. Want ik ga nou eerst even twee cirkeltjes sponsen. Even kijken, deze. Ja, van deze. Zo. Die vouw ik dubbel. En dan vouw ik ze om het bovenste kaartje. En dan kan je in het midden doen. Kan je een beetje naar rechts doen. Dat is maar wat je leuk vindt. Zo. Deze ook. Aan beide kanten wat lijm. En dan doe ik die aan de bovenkant van het voorste kaartje. Zo. Dus dan ziet het er zo uit als die open is. En als ik dan die twee rondjes vastpak, dan kan ik die kaartjes zo openzetten. Doordat dus dat kleine stukje hierachter zit, is het een soort, hoe noem je dat ook alweer, zo'n easelkaart geworden. Zo gaat hij mooi weer in de houder. En zo gaat hij dicht. Niet dat kleine stukje dubbel leggen, nee. Als je ze, ik zal het even open doen, zo. Deze twee stukjes, de ene die plakt aan deze kant vast, als ik hem zo dicht doe, en deze plakt aan die kant vast. Dus je doet eigenlijk dit kaartje, daar plak je dus één deel op. En het andere kaartje, dat komt dus zo aan de overkant. Dus als je dit dan dicht duwt, en dan ga ik het ook echt goed vastplakken, want ik had al niet hard geduwd, want ik denk, dan kan ik het nog even laten zien. Nu zit hij hopelijk goed vast, dus het gaat zo open. En dan kan je deze opzij schuiven tot een soort van, ja, easelkaart, hoe noem je dat? Easelkaart heet dat toch met een mooi woord? Kijk, en deze die zitten dan aan de binnenkant zo met elkaar verbonden. Dat ze dus opengevouwen gaan worden tijdens het openen van de kaart. Nee, er hoeft geen lijm bij. Ik had net niet echt geduwd op het tape. Ik denk, dan kan ik het nog even een keer laten zien hoe die dus sluit. Dus openen. En dan kan je deze openzetten. Als een soort easelkaart. Nou, dat is natuurlijk één. Dan hebben we nog een mooie voorkant. Even zien waar mijn papier is. Wat ik wel heel erg leuk vond daarvoor. Dat is deze. Met dat blauwe erin. Mijn basis is 14,5 breed. Dus ik ga voor 14,1. En hij was 13 hoog. Dus ik ga voor 13,6 hoog. Die gaan we op de voorkant plakken. Zo. En dan even kijken waar ik alle zooitjes heb gelaten. Oh ja, deze. Hier zijn ze gebleven. Die zijn toch mooi. Met die. Ik vind deze toch wel heel mooi met die balletjes. En dan die kleintjes. Nou, die kan je natuurlijk ook nog van die glitterballetjes geven. Ik zal even laten zien hoe de andere nu. Die zijn denk ik wel bijna droog. Oh nee, nog niet droog. Oxide reageert natuurlijk op vocht. Dus het zal altijd iets verkleuren onder het vochtgedeelte.
Maar wat dan ook weer leuk is, dat zal ik bij deze even laten zien. Doordat dit dus met oxide is gedaan, kan je dat nog weer iets bewerken. Dat je daar een klein beetje water op doet. En dan reageert dat nog weer iets. Dus ik druppel er eigenlijk een beetje water op. Laat ik het eventjes intrekken. En dan dep ik dat af. En dan hoop ik dat jullie dat kunnen zien. Maar er komen dan wat wittere vlekjes op. Doordat je dus daar die inkt weer een beetje afhaalt. Kijk. Nou, dat was nog even weer van de bloemen. Dan heb ik deze voorkant nog. Even spieken waar ik de rest heb hier zo. Beetje ruimte maken. Die aan de kant. Die aan de kant. Nou, er zitten allemaal hele gave, stoere plaatjes bij. En dan pak ik denk ik die trein. Dat vind ik wel gaaf. En de doos met mijn dingetjes. Tapejes, hoe noem je dat? En dan plak ik daar gewoon wat tapejes op. Wat je met die kaart doen? Je kan er, wat ik nu aan het doen ben, de buitenkant nog even mooi versieren. En je kan er zeggen van, goh, ik stuur hem iemand met diverse berichtjes erop, plaatjes erop, een tekst erop. Fotootjes erop, kan ook nog. Ja, wat je zelf maar leuk vindt eigenlijk. Ik vind wel, je kan het ook maken in een fotoalbum, dit patroontje. Dat je hem dus, hoe heet dat, als, noemen we dat met woorden, scrappagina, hè. Gaat gebruiken, kan ook nog. Nou, ik plak de bloemen er ook bij op. Dat vind ik wel leuk. Dat vond ik zelf tenminste wel een leuke combinatie, deze bloemen en dat papier. Omdat die kleurtjes wel een beetje overeen komen. Nou, er zitten natuurlijk nog veel meer dingetjes bij. Kijk, deze bloemen zitten in het papier. En deze bloemen hebben we gemaakt. Dus qua kleur vind ik hem echt wel mooi, mooi erbij. En dan denk ik dat ik deze mevrouw ook nog lekker mee laat doen. Mag wel een beetje een steampunk-achtige creatie worden. Vind ik helemaal niet erg. Zo een keer leuk. Kijk, dit is toch ook grappig. Die kleine lampjes en grotere lampen met weer allemaal radertjes erin. Nou, dan kan je natuurlijk ook zeggen van, goh, ik plak dat aan de binnenkant nog. Op zo'n hoek bijvoorbeeld. En die fles die valt steeds om. Op een hoek van zo'n van de kaart kan je natuurlijk ook van die leuke elementjes plakken. Of een autootje. Als die voor een jongen is bijvoorbeeld. Alhoewel ik dit ook wel heel gaaf vind. En het leuke is van die plaatjes dat ze dus aan twee kanten bedrukt zijn. Hè? Dat vind ik altijd zo handig. Nou, die plaatjes, ja, dat raad je wel. Die heb ik niet aan mezelf geknipt. Er zijn tegenwoordig zoveel plaatjes en ik vind ze allemaal leuk. Dus dat gaan we mooi met de machine doen. Nou, zo kan ik natuurlijk nog wel even doorplakken en knippen. Hier kun je nog een leuke wens in doen of ook nog weer plaatjes. Wat je zelf leuk vindt. Ik kan er nog wel even een plaatje in doen. Zo. Nou, dat is iets wat zo vol en zo niet vol, wat je zelf leuk vindt, kunt plakken. Wat is er nog een mevrouw? Nee.
Niet nog een van deze, vind ik ook zo grappig, die kikker. Dus nou, we hebben nog van alles liggen wat er nog wel op kan en bij kan. Dus daar kan ik me nog wel even mee vermaken of niet. Kijk nou, dat schildpad. nou, in elk geval, dit was mijn live voor zover met zelfgemaakte bloemen. En ook nog weer een patroon voor een kaartje erbij. Nou, de bloemen die heb ik dus voorzien met gel medium van die glaskogeltjes. En in het midden van die, even zien hoe heet dat met een mooi woord, flower pearls in het zwart. Nou, die zijn ook in allerlei kleurtjes. Maar bij dit vind ik dan wel weer, kijk, met zwart erg mooi. Dus zelfgemaakte bloemen erbij, groot en klein. Kleintjes die kunnen ook nog wel bij. Een beetje eronder zo vind ik wel leuk. En de plaatjes van Missets of Toolbox. En dan hebben we dus een beetje steampunk-achtige creatie. Nou, je kan er natuurlijk ook nog veel meer op doen. Zoals de balletjes, is ook leuk om die zo langs de kaart te doen. Je kan ook zeggen, ik ga spetteren met een zwarte Posca pen in plaats van een witte. Dus je kan nog heel veel dingetjes doen. De binnenkant, nou, dat weet ik nog niet precies, maar ik denk dat ik een leuke tekst er nog op ga doen. Dicht met magneetjes. En als die dicht vouwt, dan komt dus dat die twee kaartjes die komen dan naar je toe, hè? Dat hoort zo. Kijk, en dan vouw je hem dicht. En dan heb je dus een stoere kaart. Ik bedank je weer voor het kijken. Het zit er weer op. Vanavond om 19:30 is Corine er. We hadden even geruild. En wie weet ben ik er volgende week woensdag weer. Fijn weekend allemaal verder. Veel plezier vanavond nog. En tot de volgende keer. Dag allemaal.